ik elkaar toch gewoon graag dat zij even ons toespreekt. Van we gaan een hele samen met economische zaken. Hè? Dat ze gewoon dus een toespraak doen. We gaan dus 20-30% armoede. Dat heeft zij heel in stijl gedaan, in haar stijl, namelijk bij een bijeenkomst in Brussel, waar ze helemaal niet hoefde te zijn als minister van Financiën. En daar zei zij van, we gaan niet de Nederlandse huishoudens compenseren voor de energierekening, omdat wij willen dat zij zelf gaan besparen op het gebruik van energie. En dit moet dus een aansporing zijn, de hoge rekening, om dat te doen. Dus met andere woorden, over de rug van de burger, die die energierekening zometeen helemaal niet meer kan betalen, gaat Sigrid Kaag en de D66 energiepolitiek voeren. Dit is puur energiepolitiek over de rug van de burger. Terwijl in andere landen worden die burgers dus wel gecompenseerd. Hè, want dan snappen ze van dat een overheid er moet zijn voor haar burgers en niet per se andersom.